In een vlaggenfabriek te Vlaardingen heeft men enkele dagen onder hoogspanning gewerkt aan een grote order uit Nieuw-Guinea. De motieven die op de vlag moeten komen zijn aangebracht op een drukraam. Een rubber rakel brengt met kleurstof het embleem op de vlag aan. Een witte ster op een rood veld symboliseert de wens tot contact met heel de wereld. Daarnaast verlopen horizontaal 7 blauwe en 6 witte banen. Omdat de vlag tamelijk groot is, moesten de gedeelten met de ster en de strepen los van elkaar worden verwijderd. Op de naaiafdeling werden de beide stukken tot één geheel gemaakt. Voor wie het niet weet, is de naad nauwelijks zichtbaar. Toen de gouverneur van Nieuw-Guinea zijn instemming had betuigd met het verlangen van de Papoea's naar een eigen vlag, hebben ze er daar haast achter gezet. Maar ze kunnen tevreden zijn, want in Vlaardingen slaagde men erin de opdracht in recordtempo uit te voeren. In Papua Barat, zoals de Papoea's hun land noemen, zal dus nu de Nieuw-Guineese vlag wapperen, waarin de verbondenheid met Nederland tot uitdrukking komt in de kleuren rood, wit en blauw. Thank you.